Politie, justitie en de gemeente Ljouwert hebben er alles om dienen om de 28-jarige Ljouwerter, die het man die een 68-jarige vrouw deersloeg, in de gaten te houden. De man hier een celstraf en TBS opline kregen. De man ziet zijn celstraf uit, maar ging in Hegen weer op. Het hield hij op een nij verlengen van die TBS-maatregel. Door een uitspraak van de Hegerie slagen de man dat. Sport op Heerenveen heeft vanmorgen voor het eerst traint onder leiding van Foppe de Haan. Die had het roer tijdelijk oernom van de juist erop stapte Dwight Lodewegers. Lodewegers is vertrokken in het belang van de club, zal het er weten. Nevens hem zou een oorsoorten van trainer meer uit de ploeg helimatten. De 42e editie van de strontrace is vanmorgen woensdag de Verwisseling. Dit schip wie om Noersalve weer om in de haven van Warkum. De de editie van dit jaar volle vlug gegaan als man die bij de start verwachten wie. De stier net volle wien, maar de wien kan wel hield hij het krek uit de goede richting. Om de strontrace die in dit jaar het zienskip maai. Joen is nog wat ruimwetter, dan kleert het op. Het is 11 graden en de zuidwestenwind neemt aan, hondmatig. Morgen een soort bewolking, middags mogelijk de zinnen er nog even bij. Het wordt meest droog, temperatuur 14 graden en er stiert een stevige westenwind.